Gecondoleerd, meneer Brunswijk. Dank u wel. U ook gecondoleerd. Hoe voelt u zich? Nou, in ieder geval, ik mag je zeggen dat ik weer geschokt ben. Ik ben nog niet bij van wat is gebeurd. Dus we zien wel hoe we dit gaat verwerken. Ja. We laten alles ongeveer roepen. Ja. Meneer Brunswijk, een emotioneel moment voor u, want de heer Santoki is er niet meer. Hoe kijkt u terug op dit moment en wat betekent dit verlies voor u? Nou, laat me zo zeggen dat ik, toen ik dit bericht gehoord heb, ik gelijk gebeld naar Assis. En die kon nog niet bevestigen. Daarna heeft hij bevestigd. En ik mag je zeggen dat ik ben neergeslagen. Dus op dat moment, ik ben echt geschrokken. Ik weet niet wat ik moet doen, maar in ieder geval, ik heb een heel goede vriend verloren. Iemand waarmee we samen zaten in de regering, president, vicepresident. En we hebben heel goed samengewerkt. Op de momenten gehad waar er spanning waren, maar in ieder geval wanneer we de deur uitgingen, dan kan ik zeggen van dat we elkaar hebben gevonden.
Wat deze man Santoki, president, toen president van Suriname, voor wat betreft het binnenland heeft gedaan, die ontwikkeling die daar zijn gegaan, ik van dichtbij moeten meemaken. Maar ik zeg dat ik heel trots was. We hadden meerdere afspraken, we hadden meer bedoelingen om de ontwikkeling verder aan te pakken. Maar je ziet het zelf, de heren, zo de heer dat wil, zo gaat het zien. Maar wat ik wel wil zeggen, is dat de relatie van Brunswijk en VAP, dan moet ik zeggen vanaf Weilen Lashman, nu erevoorzitter Sadju, heel goede band en heel goede samenwerking. En daarna Santoki had overgenomen, was die relatie perfect goed. Ja? En nu is hij er niet meer. Dat betekent dat de persoon van Brunswijk al familieband heeft met VAP. En dat gaan we blijven koesteren. En je mag weten dat de relatie tussen ABOP en VAP hetzelfde gaat blijven. We kijken uit. Natuurlijk is het nog even om te zeggen. Maar ik mag je zeggen dat ik met de hele fractie, met het hoofdbestuur van VAP, dat ik een heel goede band heb. En we gaan door. We gaan door om Suriname op een betere positie te plaatsen. En ik heb goed vertrouwen erin dat de ABOP en VAP een goede bijdrage kan leveren. Maar goed, we gaan niet alles zeggen. We kijken uit naar de verdere stand van zaken binnen VAP. Dan gaan we zeker momenten hebben van overleg met VAP. En dan gaan we kijken welke strategie wij dan kunnen uitgooien. Meneer Gayadin, u heeft het gehoord van de partijvoorzitter van de ABOP. De bemoedigende woorden en dat de band blijft met de VHP. Hoe slaat dat aan bij de VHP in deze? Nou, historisch heeft de ABOP sinds haar bestaan met de VHP bestaat al veel langer, 77 jaar. Maar historisch is het bestaan met relatie met ABOP altijd hecht geweest. En laten we zeggen, alle drie leiders, zowel Weilen Jagannath Lachman, de heer Sarju, als de heer Santoki, hebben dat voortgezet. En ik kan u zeggen, zoals de voorzitter van ABOP dat uitgedrukt heeft, de band die wij zeker vanuit de leiding van de partij hebben met ABOP, dat sowieso voortgezet zal worden. En wij kijken naar de momenten uit om verder deze relatie uit te bouwen. En de manier hoe de regering ook gemeend heeft om attentie te tonen, wordt dat gewaardeerd vanuit de VHP? Nou, laat me zeggen dat politiek een deel is. Maar wanneer het gaat om de intermenselijke, een staatsman als de heer Santoki, die komt te ontvallen, dan denk ik dat het zeker prijzenswaardig is, maar het is op zijn plaats dat dan de regering die aandacht toont voor een staatsman die weg is komen, die is komen te ontvallen.